NOS Suriname, interactief. Ik luister graag naar SRS. Majausu krokabla gen ponuma. Miti hankra sama futrokama isa. Manafu brigiti ninkwa na hamilidai. Na kokotiban onu. Na fabaladu. Manga nefu basi saisina na kedwa man kedwa mpo. Otrochi majausu. Usisi kuminintie. Ajamida shogoro yenwae Dajona nae Mida shogoro yenwae Dajona nae Anana kemenitie dondrubuzu kuminitie a community gronta pu pipri ankara busu community ukribia sonu matabi bagoro mindi babe community dani adem before tata basi balai basaya nganga basapia de deu kumbalua matade anontonu anonfran dajona nae ajami dajo goro yenwa dajona nae Ajami Dajona nae Tade inatina fefi bada wankara kuminintie We troki majausu krobi krobi abaji mponu manafu bigitrika Tade inasi kai kemeniti ado brokodani mitwa Mayo yote tema mamba krobi jani Dajona nae Dajona nae Ajami dajo goro yenwa Dajona nae Dajona nae Dajo goro yenwa Dajona nao Tare Ukopizonu kopija goro mindi fabe kuminintie Dajona nao Zapona bromanu zapona brotando Tade ofanuva mainu hampe lali Dajona nae Ajami dajona nae Titemi dajo goro yenwa Dajona nae Dajona nae Dajo goro yenwa Kedwampong Kedwampe Yes, beste luisteraars overal ter wereld. We beginnen met Kedwampong, dit Winti-programma Majausu van zaterdag 24 april. En ik moet even zien, op de flyer staat 23 april, maar het is toch echt 24 april. De kleine foutjes maken het leven mooi. Het thema van vandaag, dat is vragen aan de grootleermeester. De grootleermeester, dat is Tabassi Ramon Maknak. En de kijker is vandaag aan zet. Dat bent u. De kijker bent u. Ja, want u bent ook de luisteraar. Maar deze uitzending is helemaal voor het eerst live te volgen via de SRS Facebook. En wij zijn zulke goede vrienden dat we gekoppeld zijn. Dus ook via de Cunha Akata
Kondre Facebook website kunt u ons gewoon live in de studio volgen. U kunt vandaag whatsappen en bellen met ons en ook in de studio meedoen. Oké. Ja toch? En dan ga ik gauw het woord geven aan Tabassi Ramon Magnak. Maar eerst zal ik u nog zeggen, mijn naam is Hans Paters en ik ben Fiscari van het Tabassi Ramon Magnak Winti Instituut Cunha Akata. Ik wens u een hele leerrijke uitzending. Dus denk goed na over de vragen die u gaat stellen. Ik adviseer om geen familiezaken open en bloot te geven. Dat lijkt me niet zo verstandig, maar kies uw vragen zorgvuldig. Tabassi Ramon Magnak, het woord is aan u. Tanina bobo tanina yenwa. Nanganen funana kedwa posasi yang kempono jima di kemente gronta pala kumtan krabobi. Boye madasi. En met alle dank aan de almachtige schepper, Heer der lege scharen. En groet ik u. En ik groet u vanuit alle 4 windstreken. Alsnog een hele grote groet naar de leiding van de SRS. Van dat, u zegt het ook. De verstandhouding wordt dagelijks beter en steviger. Ja. En de leiding kan alsmaar nog groeien totdat hij uit zijn voegen groeit van. En als ik dit doe, is het oké. Ja, en het is te zien, hè? Ja, dat is het mooie. Dus, ja, het is heel mooi te zien. Ik hoef uw gebaren niet uit te leggen. Oké. Ik wil alle luisteraars groeten. U ziet me ook. We hebben alles maar een beetje odi vanuit de studio. We bar akata kondre. Die steeds en etang denanga neti edweroko. Binnen de perken en binnen de protocollen voor a situatie grondtapu en seranante. Een deel voor grondtapu. Dus binnen die perken doen wij ons werk. We blijven het doen. Dag en nacht. En we hebben grand tangi toe naar mogelijkheid dat u kan doen dat in een studio. En alleen de SRS en verder de Morohewa in Akondre. En dat na desmasai leiding etiri Akondre no. Meest wij draaien kon. Ja, een president, ja, een vicepresident. Waar we audio hier uit. En ja, een coalitie, maar ook weer bara oppositie. Een beetje odi. En oppositie sowieso moest daarvoor ik heb even weg in het systeem. Ze houden die andere scherp, toch? Ja, die andere scherp houden. En dat zijn we gewend voor de mensen die nu in de oppositie zitten. Ja. En we hebben alle familie Odi en bijzonder de grootste neef in haar familie en dat is DD Bouterse. We hebben een beetje Odi toe. Ja. We hebben alle trouwen zijn elkaar deneng, maar deneng dena ini. Ja, mokara moro jong wa Odi toe. En dat is Ezekiel Magnak. Mooi. De jongste. Ja, hè. En vanuit Odi de Mibari. Ja, dat kon Amerika alle zeepo de vertegenwoordigen. Romeo Jubitaan het bijzonder, Pasigwe Baka. En een beetje roken je lever, Meo Morales na Tracee, Caribisch gebied. En het drama voor Amerikaan kondre we bardewa Odi. En me on Hans Paters award Baka. Meki aan de Unuwandia. Op wantra bij de kapitein voor een Cunha Akata Janango. Ja. U heeft hem al lichtjes geïntroduceerd, maar dan is het woord echt aan uzelf, de kapitein Fernand. En dank u wel dat u ook vandaag weer moeite heeft gemaakt om hier bij ons te zijn. Dat vind ik heel tof. Ja, geen dank. Yes. Archibang, Lukumang, Winspoude, Mebaro en Bigi Odi, Ala Arkimang, Lukumang, Mebaro en Sweet Odi, Mina voor de ede kapitein voor Akata, Kondre, Tide lek faushi fawe arki da o debaka fuchara programma kon majausu en tide a voorrecht zou abi fu kankong na actie da a bigi leermeester de fu pikit op de actie fu ono. Dat be de sami be wat
charkong in wa nangawat in wa chat speak sabiguno. Ja, and the understanding, I understand that me up fanodu want if you want drink bravo, drink aan ufinga Yoshi. If you want drink bravo, ino go man drink aan ala fifi finga da Yoshi daki yonyang. Dus dat la sa nora para manera no zo'n soort groep los besingi asingi dati heel onderveni fasi. Maar voor zo gomorfara dan ubijis ma leru bepaalde sani en vanuit de religie me etaki. Ik praat vanuit het geestelijke. Ik praat niet vanuit het alternatieve, het geestelijke, het traditionele, religieuze voor een leri, voor zo'n bedjigado en voor zo'n libi, een deel van cultuur dat die metaki committee alle luisteraar. Wat tak makandra, natuurlijk, tusman man tak samen, kan zingen samen, maar if je abwa actie, horen binnen de perken, no horen toen ze lang, no kon je want tori, maar actie wansani, want if you are een chinoro, mi een chinoro, sumo potabotage oro. Tuleer mister no kan deina asani, why arki, why piki, maar kan hem kaleren wansan voor je toe. Dus dat na a bedoeling. Dan nu een pot gelijk afvraagprijs kon, meneer Hans. Ja, maar ik wil wel de mensen nog even attenderen. Sommige mensen zijn misschien wel later binnengevallen, maar dat ze echt op de FB-site van SRS en Cunha Akata Instituut kunnen kijken voor de live beelden. Ja, dat is ons live. Prima. Oké. En mijn notering, ja, of mijn nog vergeten. Stemmen de taleri. Toris merere bulanga keba, maar stemmen dan een beetje pa awisa. Dan we taki dan alle a wichi wantori bakan taki eenmaal was aan mijn comité ter ore en is maar die sa papatori temtak papatori over papa winti amoro biji winti zijn de onder alle de winti papa winti na enen vader der goeden gadoje aposisi dati ja bon seife ja ogri seife maar bon sei. Want dan denk ik naar Mozes, naar Bonse Benjamata Cruz heeft de Egyptenaar. Ja toch? En Papa Winti, sumasa papatori boom, dan mio actie disi. En als je pura vraagt, heb je een pakket plus een nieuwe krijg zo mooi met goud versiedsel amande. Als je pura vraagt disi. Op het laatste godapeng. Arki boom. In soort geval, a woord toe of een neem disi, na een spreuk, na een adjers spreuk, na een odo, a papa winti etaki, a jamado. Want transma etaki den sabi papa sani, de sabi papa winti sani, transma itaki mino sabi next thing. Waar werkelijk mino saba leer me leri. Daarom me prata leri tidangai. A jamado. Samsa suma soort winti be abi te maken nanga tori disi. En a jamado sa awantaki. Tataki a jamado. Sa awantaki. Nogmaals meer herhaal. Te papagado taki a jamado. Sa wan tak dati en na sot winti abende in wan toripsa tussen enanga winti sam sadape en sang asandisi wani teji grontapu kan de meneer Fernand kan jana ede kapten im taki ede kapten Fernand kan verfijnen ju ja tabasi. Nou, proberen voor verfijnen. Vooral voor de Nederlands sprekende ook. Voor verfijnen. Het is zie het maar als een gelijkenis. Ja. Twee winties zijn met elkaar in gesprek. Er is een woordgebruik. Welke twee winties waren met elkaar in gesprek? En wat is de ratio daarachter naar de mensheid toe? Oké, prima. Beter kon het niet. Nee, hè? Yes. Wauw. Mooi. Dan wil ik u van een luisteraar uit, voordat we verder gaan naar het eerste zingen. En weer kouru, de wara werd de een
trouwe luisteraar die stuurt, laat mij zien, een tekst. Het aardse dat wij met elkaar delen is tijdelijk, maar het geestelijk is onzichtbaar. Het onzichtbare, dat is blijvend. Laat het dus oprecht zijn. Het aardse dat wij met elkaar delen is tijdelijk, maar het geestelijke, het onzichtbare, dat is blijvend. Laat het dus oprecht zijn. Dat is een heel mooie tekst van onze luisteraars. Maar misschien I want to change die met Chakon, ja zo. Die verbindt hier aan gelijk. Huichelarij. En als dat die abi te maken nu in Athene, ik had het een jaar terug gezegd, te ayaro oppo, dat de aarde is boosaardig en heel gemeen. Ja. En je zag hij ko uit. Libisma no abi echt ching sadig min nanga den schreefje. Alles mij probeer korwan trouwen. Huichelarij. Wij leven een tijd van huicherij en onoprechtheid. De mensen tot welke godsdienst zij ook behoren, bekommeren zich grotendeels enkel om de uiterlijke aspecten van de godsdienst en laten al haar fundamentele beginselen liggen. In hun streven naar vermeerdering van hun rijkdom vergeten zij dat zij anderen nadeel toebrengen. Ik herhaal het. Huichelarij. Want wij leven in een tijd dat wij leven in een tijd van huichelarij en onoprechtheid. De mensen tot welke godsdienst zij ook behoren, en na trots het godsdienstbeleid, bekommeren zich grotendeels enkel om de uiterlijke aspecten van de godsdienst. Dus na ajersi, de pre mooi das na de sandati, maar te true kong dan dat de do. Jezus ben taki den jersey, a buitenkant voor den graf mooi marmer na de sandat, maar tego luki na graf na stinkend rottend vlees. En laten al haar fundamentele beginselen liggen. Hun streven naar vermeerdering van hun rijkdom vergeten zij dat zij anderen. In hun streven naar vermeerdering van hun rijkdom vergeten zij dat zij anderen nadeel toebrengen. En dat gaat no lobby. Oké. Nou, de toon is gezet door u. Dank u. U mag het eerste lied zetten. Even met de eerste komen. Om aan te sluiten op wat tapsang tabasitake. Oké. Leki fa agron tapu e waka sono ano so gado besete. Not no fout na mana unu libisma. Ja. Peka de ma taki de wa ajer story wa odo de tutak mati en nyanga mati. Mati chir mati. So fu you na mi mati unu na brada mati if mi mati apwa oto. Mi no ma na auto, mi sadu ala fasi fu kormi mati fu fentu auto. Dat na libi say libino. Daarom abu sunki sin dat mate nyanga mati, ma mate chiri mati, nyameng kwa nyameng. Mate nyanga mati, na mate chiri mati, nyameng kwa nyameng. Dat abu sunki gadu singing. So. De eerste die ik ga draaien. Welke zal ik draaien nu? En ik ga dat van geen kant als je hoor. Voor die Ampuku. Laat me zien. Welke is het? Ja. Laat me zien. Ik moet het even kunnen zien. Ja, het is een reeks van liedjes. Ja. Oké. Ja, dan draai dat maar. Deze, hè? Ja. Oké. Ayo singene, mi come goro mama singene. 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 Ayo singene,
Dan afsluitend aan het interactie gaat zijn met onze fans. Yes. En als we straks gaan, dan ga je naar Connie Mai Passaigwe. Ja. Ja, kijk. Ja. Deze. Ja, is oké. Oké. Dan nemen we de eerste telefoon als hij binnenkomt. Als hij binnenkomt. Ja, en ik ga wel de nummers nog even goed vermelden, dat de mensen ook weten waar ze naartoe bellen. En het bellen gaat heel makkelijk op 490.000. Dat is 49 met 4 nullen. Dus u toetst gewoon 49 en dan 4 nullen erachteraan. Dan belt u met ons. En als u wilt appen, dan moet u niet bellen, maar kunt u een vraag intypen. En dat kunt u doen op 8-3x9-109. Ik herhaal, 8-3x9-109. Dan kunt u een bericht schrijven, u een vraag stellen. Ja. En dan gaan we daar eventueel op in. Vanaf nu is het gewoon vragen stellen. Ja, ik zal zo het laatste kwartier gaan we dan voor die prijsvraag. Ja. Maar nu is het vragen stellen via jou is dangawansani, ik ga accent en dan we proberen pikken in tapu. No kosi, no gigeri, want we voor een uitzending, want we zijn niet daarvoor hier. Precies. En dan ga ik naar de eerste vraag op WhatsApp. Het zijn wel gelijk 2 persoonlijke vragen, maar het kan. Tabassi Ramon Magnak, ik heb een vraag. Wat betekent het als je vaker droomt dat je niet thuis bent en je naar het toilet moet? Maar dan is er eeuwig, is het toilet vies en een andere keer is het niet in orde. Dan weer moet ik me haasten om te plassen, want ik hoor mensen aankomen. Want ze mogen me niet. En deze droom heb ik zo vaak gekregen. Hopelijk kunt u mij een antwoord geven. Nou, sowieso kunt u ingaan op de herhaling, hè, denk ik. En dan op de inhoud. Ik denk dat ik gewoon rechtstreeks antwoord even geef. Want dat u belooft dat ik weet dat maar als maar dit moet gelukken skimoro, maar vooral even roken of op mati of een klik sang anef am geluku a klik dat morobung. En bewust of onbewust, hij later na me kon zijn ze herhaaldelijk nanging, waardoor instje het doti, sma mo voor connectapo of een handeling epsa. Pe gogo krim en zelf onderzoeken zelf geestelijk voor poren zelf in een soort eigenlijk ademindri taki juna tonge demindri tifi. Maar je kiest de wenk, je kiest een wenk, adreng naar een duidelijke wenk, maar in doe niks eraan. En zoals adreng etan kwart maar aki als king etawarskowi, maar in jong sabitaki een kruik gaat te water totdat hij barst. En teleki aye no one warskowi moro dan dan ifadongba. Maar wanneer heb sangai van buitenuit en niet zo lief bedoeld van derden, maar ook deels van u omdat u nalatig bent. En nalatig in de zin, je zegt zelf, ik krijg die droom herhaaldelijk. Ja. Go krima toilet, go krima sani en alles ay kisi, akisirip camera, also, den soort sandat, na is king, a geheel vies king. Maar go kring, omdat als sansa je drin dape, kan je ook zieke konji. En waarschijnlijk heb je ook bepaalde problemen. Het zij dan uit, maar ik denk meer inwendig toestanden die je in plaats of in een lukuso nou, maar die zijn er zeker. En als je bijvoorbeeld dat je op verzwaarde schouders of je op inwendige problemen of je weer is ribi matewici weri 100% je pitje me ja. Oké, we gaan door. Nou, dank u wel voor het antwoord namens de persoon, zeg ik dan maar. Dan ga ik naar de volgende. En de mevrouw, het is volgens mij mevrouw, ze geeft aan, ik heb een vraag. Ik had ooit via iemand, een mevrouw, gevraagd om een luku te doen. Ze stuurde het bericht voor me terug dat ze de luku niet kon doen, omdat ik spiritueel hoger sta of ben. Verder zei ze dat ik de ai van de familie ben. Wat betekent dit? En dan komt er nog een tweede vraag. Is het normaal dat zolang ik mijn haar knip, ik vreselijk ziek word, totdat het weer een bepaalde lengte heeft? Is dit normaal? Heel normaal. Die vrouw die haar het bericht heeft teruggestuurd, een vrouw zei ze naar Boskopugwebaka, betekent dat een vrouw dat eerlijk. Ja. En een vrouw stak ayek naar boven. Maar en of tak afro no bo man kota luku, maar abem af beji passi das, maar bem de PND. Maar afstand, dat zomaar die go pipin mitori so je energie ator dat passi dati.
Vooral pagado. En tate taki yuna aifa famia dat wandak na wa winti say shitu. Is de amount tapi passi. Want je bent net gewogen, maar net niet te licht bevonden die asani. Maar als maar de eerlijk, dus niks aan de hand. Maar a weer tori, en alles maar kan koti weer vijwani. En u moet jezelf niet uitproberen. Want dat winti net denk ik min eigenlijk de bisma. Winti is net als vuur. Bij kennis of niet te trap na inisa opsa en natuurlijk procent je bron. Neo shift zei die bron. Dus niet meer zomaar knippen. Je moet jezelf niet uitproberen. Zij gilt uw God de Heer niet onder in verzoeking brengen. Nou dat etike. Is het dan voor jou sokomite mis zou je mama adja? Is dat niet gepast, hè? Nee. Ik zie de telefoon. Ja, we hebben een Belg. We gaan naar de Belg. Goedemiddag, u bent in de uitzending met Jousu. Net niet meer. Dan moet u even opnieuw contact met ons opnemen. Dan bent u wel in de uitzending. Deze mevrouw heeft antwoord gehad. En dan hebben we hier nog een vraag. Hoeveel winties kan iemand in totaal hebben? Onbeperkt. Ja. Onbeperkt, ik wil het niet aangeven. Maar het is onbeperkt. Omdat je door een heel leger beschermd kan worden. Ja. Maar tegelijkertijd, na wawinti kan de baas over je. En dat maakt iedereen verschillend voor karakter. Want kan de als maar dat op 10 winti nanging, maar nou een ingi davesi. Dat aba karakter sa ingi ejeng nanga enkara. Kan de meneer Hans abi dezelfde 10 winti, maar nou een poeko davesi na meneer Hans. Dat een soort karakter baka. Dus het is niet aan en mensen op 120 na net also kap so many stone, maar dat is ding, maar also bestaat 4 hoekstenen. En dat de hoeksteen dat je bepaalt samen naar akra, dus sang ekonafesi of sanekong. Soms maar op sommige winti, maar nog de winti nebari akra no wani. En akra na basis fu, omdat dat na deel sang motto fu masragado san de in you, levende energie. En dat nebari tapu dat ano gewoon winti, dat na deel van in jobotongo dit ak heilig is, as Santa Yeye. Ons schrijft sabelik Santa Yeye. En dat na verfijnde pisi. Imsheleka geri van exi. Dat ne kona door zomaar. Maar ons maken abi verschillende soort winti. En na akra otegi suma na de winti. Zijde den de. En soort positie de abi in asking. Want toen alibis mau kona grontapu. Nanga akra gado emek asprat. Da a winti eteki. De winti akra etek de winti in dienst voor bescherm zoals maar. En aan de hand voor een karakter van Akra, zo de winti ode. Dus dat basis heeft me arki boom, dat je heeft me verstaan je boom, me arki je boom, corrigeren me heeft me fout. Dus Akra eigenlijk na edema in a oso prater, zorgu voor a rechten, sang de gona alasma. Precies, daarom even maar siki, sadego luku, i broedduk na ngai korsu gelijk. Ja, dan i temperatuur. Akra, sinds was maar siki ngoluku fa enkra dong. If akra de, if akra skoifi, if akra kantel, if a wankel, if a shwaki, if a detap impressie. En vanuit akra, je opbouw uit go naar de winti. Niks anders en niks nog kan je passen voor behandelsmiddel enkra. En dat na apisfu. Jehovah of Nana Kedwaman Kedwampon die de in you. Heilig is. Maar dan ete wa actie tabasi. Tabasi gebruik wa woord akra kan wankel. Ja. Ik kan swaki. Wans massa is kreetje snel hebi. En teken dat je kraswaki. Wans massa anomalukine ai san ikraswaki. Wans massa anoman sribi. Hoor wacht hier net dat want je kra hoor wacht die want gevaar de om je heen en akrane egwe dat kan je ook niet in slaap vallen waardoor die op een moment altijd je weer en minstens je sribi toch je weer aan de akra de na feti continu zijn allemaal tekens die ik moet voor akra dan ik te want duma o luki boom a eerste sansa moest vallen op na fayu kra dom te want dat sensiga want dat er eerste sansa zou doen
Ochaki, slag, i broedu, dit soort zaken. Ja, precies. Dat akra edu. Want dat in een soort in een dorfa osso. En een osso naar je skin. Ja. Maar if zo'n akara swaki akara e wankel, sonte akan tak wan den 20 kan tek apprecie voor akara. Absoluut niet. Apprecie dat meki wan fu ana deel fu gado sa ego drape. En dape apprecie dape if wan winti go drape, je lou uit of je dede. En daarom is dit naar Finuroko. Ik zie de telefoon, Hans. Ja, maar die komt via WhatsApp binnen. We kunnen het proberen. Ik weet wie het is. Het is uit Alabama. Wilt u het aannemen nu? We gaan het proberen, ja? Oké. Even zo. Goedemiddag, u bent in de uitzending. Ik probeer het op of het lukt. Ik denk het niet. Ik denk het niet. Nee. WhatsApp is WhatsApp. Ze moeten gewoon bellen, denk ik. Ja. Dan... prima, we hebben het geprobeerd. Alabama probeert gewoon normaal te bellen. Ja. Het lukt ons niet. Ik snap dat hij WhatsApp probeert, want het is duur bellen vanuit Amerika. Ja. Dus, maar het lukt niet, hè? Nog niet. Misschien zometeen weer. Ook. Probeer het dan straks weer. Ja. Misschien lukt het. Prima. Dan gaan we even naar een andere beller die ook moeite maakt. Goedemiddag, u bent in de uitzending met Jousu. Ik wil u even wat vragen. Dat ding van die toilet. Als je van het toilet komt, hoor je een oeroekoekoevogel. Vlieg over je heen. Soms als je op zo'n bed zit, vliegt het. Wat is het eigenlijk? En is dat regelmatig voorkomt? Bij u? Ja. Ik hoor je zo goed. Ik heb een paar keren meegekregen, ja. En bij de uil is het zo, oeroekoekoe. En laatst nog... Ik luister door de radio. Oké, abom. Dan ga ik het uitleggen. Ja. Na oeroekoekoe en buskondre abasanda tranga efai kons dombar tap you fesju osof je port de kan sap na teken voor dede. Laatst hebben we het nog gekregen daar op Tapse, hè? Je weet het nog? Ja. Toen bijna wat wietje lange oeroekoekoe kon stond op port e bari. Op den deur mi ati bromi gom tak no. Imuk moto dia sotide. Demi ya jengwe atamara ukisa berechtaki wafte man voor dede Virgil a dede ta na Marwina Libana Shula. En hoe dringend abek nap esani. Dek van Virgil be kon altijd dape mis. Aben doan sanu sani abek kon. En van onze we rekenen altijd een tapu. Ja. En zo je stak bepalen zijn aan mythe of gewoon uit de duim gezogen. Maar aan altijd trouwens voor orukuku vrees sadabari wil zeggen dat er is on. Akan jiwam chiwenk, maar dat je luku je bakra in je bagage chimoro bond ak sa sanangami of sa economie toe. Maar orukuku meestal is je teken aan van wees op je hoede. Maar ja bepaalde pressie omdat orukuku aan wantrasani e waka foru nanga vooral abusyorka. Daarom is je teken dat je luku dedeko opkomst. En maar altijd to orukuku bari mustaki nadati, maar te is je aanhoudelijk wees op je hoede wansane kayo. Als u wilt u inkomen in de kapting, anders neem ik een telefoon. Ja, je mag een telefoon nemen. Goedemiddag, u bent in de uitzending met Jousu. Ja, ik ben meneer Derwon. Ik heb mevrouw hier 6, 7 aan de handen. Ik wacht niet. Ik wacht even, het gaat met u bellen. Prima, dan wachten we daarop. Hallo meneer. Ja. Zegt u het maar. Radio Tranga Tonsi. Yes. Sakai radio Chinso want je chermi yesi. Me beji bayanga lespeki. Ai, we hebben Gado Zet je radio wat zachter. Na de analysis. Daar is nu contact adres daar en met contact nangau isaban aan de nummer voor dan den sandi kardape ono gafa ono stream na ala de nyanfu maar me herkenning in asenfu igada kom ik bij actie gona dat rakba ai mi guarda tra mi fai ni dresi mami no maar nee je no betre da abuan tratere want altijd mo actie figa dat da abuan tratere en mi kan tegen gewoon ta kapte maken papa gado ala den symptoom sei kari na papa winti en ino kan temi dat kino papa winti probleem in je familie
Ai ami tegi. Ami fa goron se ke fa fami do. Fu kaja sino ifino fishi kaja antome. Penny awanga da dagwe shidagwe. Ami tegi taki abase dati mek contact aan tapu nummer 85 95 166. Dan meko luku efu to meka contact ba F3 chilanga. Ja den probleem disete dan no komora SRS. Ere van takanga no gafa mi gafa. Maar mi sorry taki wan pisi fu bigisma sanidete den tak bigisma de ma trawan dete. Mi kon fu takanga tide den sma fu da taki we taki. Zo, oké. Dank u wel. Oji gantani fosiba. Ja, bedankt. Ja. Dan gaan we naar de volgende beller. Dank u wel. Goedemiddag, u bent in de uitzending Majausu. Ja, goedemiddag. Ja, wat actie even. Ja. Wat constant wat dus maar etaki. Wie wat ik de winst dat met me kon nieuwsgierig. Als een kan dat ik wat constant is maar dat net ik. Anokang inom story na san dat papa yo chaden dat ma anokang inokan tek once ma winti once ma kan bruya. If als mij wan probeert te kiezen, ik kan chapchen bruya da. Doe bijvoorbeeld if de wan winti de bijvoorbeeld. Dan sap taki dens mij sukuf teken, aben da shore gwa watra. Meken onzichtbaar die de normaal fenemoro. Maar sa asma kan do asma kan verstoor you. Maar anensa je chadape, chara nen papa. Want wan pisi yo fenabu onderuit. No story anesma mek den taxa de wani. Smane tek trawa winti want ano mek you. A model dat no mek you furo kanga you. Alekte no luku mi be apertra de nanga mi auto tapu abrochi dape. Dat soort type auto same rei mi no kara merk. De man suku banti jim te de weri no wano man pas. En a waje ji an tu misi pot wan trawan te de meyer bijna so wan tori jaso. Mi no tak per mi so tori en suma. Since de man pota trawan en tapu, a computer ji an tapa waji taka waji ne sani mi no jati kasan ma next ne pas ne tapu. A preciso adena winti di you no kan fu no wasma winti. Ano bestang. So sma kan if you chase self go ji law sma da sma kan probeer tai you winti, maar na you chase ede go na strop, maar ook dat no go so maar toe. Want if absa dan you char you ede go pot in a strop. Maar da a winti de no kisen try do bruya you. Maar asan say story dat pe an misref chat ja so chat den dati, and if you no want true dumang if you want true dumang yo chat den dati. Yo chanen taki kroi, je chanen taki you want tais ma winti, yo kangas ma winti. Het is een reinste flauwekul. Dus mi brada no story na sandati. Beji gado, yo fenwa uitweg. Gado e luko yutu. Ook you up one pres na gado. En anabasma sa sot sondo aduna grontapu. Gado de a mek pardon, gado de fu begi vergevenis. Yo kontapu ap sport say musde. Oké. Dan gaan we naar de volgende. Goedemiddag, u bent in de uitzending met Jousu. Middag. Sami bon actie Baziramon. Odi allemaal dat, hè? Yes. Maar potaki even was mannen libina faciliteit van de witiwani. Is dat jaar in jaar uit en is op een gegeven moment taki. Is het mogelijk dat kami dat ka abrago suku wan sras maar dat hier no was massa kring. Dat luko no mi wan abrago dat want mi hier wan sanip salad de famille taki dus no wan samen mek geregeld mee. En op een gegeven moment amanati san abrago mit amang want menurut kami di Goliba want menasab if na truan no yata kwasa ni ma if asmanati sete libi na fasi ama onderhouden wind de convo. Eva de mogelijk dat als massa de trasi amane onderhand ama pun convo mamane waka al faciliteit famus waka eva de mogelijk dat de wind ka abra dat do een wind ego pek is onderhoud ja toch maar no zomaar dat ego toe want kan de ja wind ego pek is onderhoud efu ja wind is aan de in familie die ik kies uit naar eerste sansa wind ik kies in eigen hardheid je inborst tap dat ego ja toch en of omdat kan dat manier luku de wind dat wind ook wel bien speciaal als maar wis wasi in alibi desan dat op sa maar if as ma kon dede dan wel a winti if a winti wani bardoro da as ma abragona wan trasma
Maar zolang als maar daar libi, no vergesi a winti be mekji asma, dan a winti odang asma. Maar a kantu taki densma, soms maar if you ne look a winti in bepaalde clan, komt tak in zo'n bepaalde familieklan, dat dan is maar go beje kuda kon familie sani, taki den go treu wat traji den gransma taki da winti ne barta pas ma mor ofu de proberi fu potenta poantrawang, maar in de meeste gevallen asan dat no euroko a winti seref e kispe awanigo. In het dwengi winti na winti e kispe awanigo. If a winti kon barta poantrasma, heb je de juiste tools en kenmerken die want doen moet sabi voor saptaki na winti drapen. Bijvoorbeeld, omu die ben saba winti baf wan van grandma die bij mitanging. Daar winti barka moest herkennen dat na winti drapen. Na de san dat zelfde san taki dezelfde kenmerken den vlek van abe kisko dat payanchi of abe kis o masasa. In manchi den san dat in. Maar zolang des ne kenmerk dat de uit mi bijvoorbeeld a niveau familiair go minaf mitanga nooit mijn van san barne tap musap if ne bigis masani aan de hand if I taki want ja sani nanga sambi efu na wan trutru san grans masan barne tapu u abi ki vraag voor stellen dus vragen waarbij a je normaal ontwijk. Bij de Rooms-Katholieken zeggen ze, je moet de geest ondervragen om te weten als je met een heilige of met een satanische entiteit te doen hebt. En u abi de juiste kernvraag voor actie zoals je fa adu wakadoroi fi saptaki na soa winti abra consoso en na so awaka ina geschiedenis kondoro soansma. Want ja, soms zijn die prefu winti ma no winti. A je bantifo ma na bantifo. Bika na ino weti koko na broma ini. Ano alas ma ede di weti na granisma. Soms ma weta weteng. En na ino weti fesi na obia. Soms ma weten fesi ma na obia. En weten fesi nga pemba. Dus soms sani e jes soms sani. A Franse stel ja, ik kan antwoorden op zo'n fasi, maar ik kan waka wan pasi goneng. De lekvaden taki anchuana tina foso no na wama isajina ikemente wanda ga fofutu mana wan pasi no maka waka. Potikon mai pasagweju. Posugedoro. Ja, de persoon heeft al opgehangen, maar we hebben heel veel vragen. Dus ik weet niet hoeveel we kunnen beantwoorden, maar er is heel veel voor. Je kan even een beetje zetten, dan gaan we door. Ja, oké. Prima. Dan... Even voor respons kon. Ik zal u laten zien hoe ver ik moet terugscrollen voordat we bij hier zijn aanbeland. En dan gaan we naar... En de zin zou je draaien naar grond tapueta. Dat nou bigis masani. Wanneer ik zomaar wat zingen uit dan... Ja. Ja. Die? Zo nu wat sluit aan na tata basitaki. De zingen zou we kies uit nou wel overwogen. O arki boom wan in alle de zingen wan boskopu de. Ja. Aluku kon mai pasaja. Domane na baka de wajendungu kon mai pasagwe. Kon mai pasagwe. Kon mai pasagwe. Domane na baka de wajendungu. Eén kleine opmerking als de mensen op WhatsApp er doorheen bellen. Dit nummer wordt afgespeeld vanuit de WhatsApp. Gelieve niet er doorheen te bellen vanuit WhatsApp, want dan onderbreekt het nummer. Ja. Ja, dan gaan we verder. Ik start hem even opnieuw. Kon mai pasagwe. Aluku kon mai pasaja. Domane na baka de wajendungu kon mai pasagwe. Kon mai pasagwe. Kon mai pasagwe. Domane na baka de wajendungu kon mai pasagwe. Kon mai pasagwe.
Ik heb ook mijn telefoon uitgedaan, want men weet dat ik aan het dingen ben en men belt me gewoon op mijn telefoon en dat kan even niet. Nee. Moest uitzending, ja zo. Precies. Ik wil even andere berichtgeving met de mensen delen. En dat voordat we weer naar de vragen gaan. Voordat we weer naar de vragen gaan. Dan, want de mensen vinden het heel interessant. En het kan ze ook nog voordeel opleveren. Het is 9 mei is het Moederdag. Nou, sowieso in de winterreligie staat de vrouw en de moeder die staan heel hoog. Dus alle luisteraars opgelet. Dit jaar krijgt moeder gezondheid. Dit jaar krijgt moeder Agrumkang. Speciaal voor de moeders een Agrumkang moederdagpakket samengesteld voor de prijs van SRD 350. En wat u hiervoor krijgt, dat is heel veel. Dat is 1 keer Agrumkang weerstandthee. 1 keer Agrumkang vitamine C+. Nou, dan dood je elke griep of verkoudheid sowieso meteen. Er zit een afslankthee in. En een mooi Melissa, dat is voor uw gave huid. Dus speciaal voor moederdag zit er ook nog een cadeautje. En een cadeautje zit ook erin. Precies. En het is mooi ingepakt. Dat hoeft u dan ook niet te doen. U kunt gewoon kant-en-klaar een pakket bestellen op het nummer. En het wordt helemaal thuis afgeleverd. Precies. Nou, binnen Suriname. Ja, binnen Suriname. Oké, voordat we de poppen aan de dans hebben. Nou, is goed. Het nummer wat u moet bellen, dat is 8623 721. Ik herhaal, voor het moederdagpakket is het nummer 8623 721. En dan gaan we even snel door. Ja, want er is nog een actie die is wel voor Nederland. Die moet u niet vanuit Suriname proberen te bereiken. Nou, dan gaan we niet aan de poppen, gaan de beelden aan het dansen. Precies. Dat wordt een klompendans dan. Maar het nummer wat u moet onthouden voor de Agrumkang producten in Nederland, dat is 06 840 88 251. Dus 06 840 88 251. Ik herhaal 06 840 88 251. En dat heeft alles te maken met een actie op de Agrumkang producten. De weerstandverhogende kruidenthee en de tumor- en prostaatremmer. En de actie is geldig vanaf 25 april morgen tot en met 24 mei. Dus een maand lang kunt u weerstandthee krijgen voor de prijs van 4 krijgt u er 5. En de heel belangrijke tumor- en prostaatremmer. Nou, dat is ook een klapper, die actie. Want als u er 3 koopt, krijgt u er 4. En ik kan het belang van deze 2 middelen niet genoeg benadrukken. Dus voor deze maand kunt u uw bestelling plaatsen op het nummer 06 840 88 251. En de heer Romeo Jubitana die zorgt altijd dat het heel snel bij de mensen terecht komt. In Europa. Ja. En het geldt trouwens ook voor de mensen, want ik zei wel, u kunt niet bellen vanuit Suriname, maar in principe bezorgt hij... Ja, u kunt vanuit Suriname bellen. Ja, maar het zou een beetje raar zijn omdat je hier ook kan bestellen. Maar hij voor uw mensen daar. Hij zendt over de hele wereld die pakketten. Over de hele wereld en hij doet het bliksemsnel. Juist. Dan een derde bericht wat ik wil delen. Ja, dat is een bericht van Curaçao. Ik zal het even erbij nemen hier, dat we het met goed geluid ook krijgen. Daar komt hij. Ja. Die wordt before gaat hij. Als ik erger word. Ja, ik speel hem al af. Ja? Even. Ik wacht even. Jullie maar start rustig hem opnieuw. Ja. Dit is before iemand die heel ernstig was. Precies. We gaan niet zeggen waaraan. Je hoort het. Ja. Je voelt het aan. Ja, en die gaf op. Ja. Maar toevallig is haar broer een lid van ons in België. Is onze man in België. Ja. En zij woont eigenlijk op Curaçao. Ja, gaat die gang. En direct daarna gaat hij horen, nadat hij ons medicijn heeft gebruikt, wat er gebeurd is. Ja. Laat me rustig gaan. Maken jullie een indruk? Want ik voel me niet goed. Ik voel me ziek. Als ik moet gaan, laat me gaan. Ja. Goedemorgen broer, hoe gaat het? Broer, die thee die je van me hebt gestuurd, van Agrumkang, hoe ik zo ziek was en zo. En het heeft me zo goed geholpen. Er zijn mensen die het hebben gezien. Die mensen denken dat het een wonder zelfs is. En nu
dan heb ik zoveel mensen die het willen hebben, dat ik eigenlijk niet eens weet welke kant ik op moet gaan om ze te beginnen. Want ik heb zelfs niet om ze te helpen, maar die mensen rekenen echt op me dat ik het heb. Dus ik weet niet hoe je me zou kunnen helpen dat ik dit ding zo gauw mogelijk opkuur. Juist. Zo. En intussen is het al op Curaçao. Ja? Zo snel. Zo snel. Ja, vanuit deze week binnen, deze week is het al op Curaçao. Okay. En de luisteraars daar zullen gauw weten bij wie ze via diezelfde Romeo Jubitana kennen ze dan. Ja. En op Curaçao we hebben onze man Mo. Ja. Morales, Bassi Morales, en via hem gaat het dan. Maar de situatie is ernstig daar. Is vrij ernstig en daarom hebben we heel snel gereageerd. Dus de mensen mogen ook bidden voor alle mensen daar. Dat lijkt me ook. Dat het een andere wending gaat nemen. Maar voor welke ziekte het gaat, dat laten we in het midden. Ja? Het is niet onze taak om dat te doen. Alleen weten we dat het qua je weerstand heel probaat is. Dus dat willen we even laten horen. Dan gaan we door. Zijn er vragen? Heel veel, Tabassi. Eigenlijk kunnen we er nog 3 uitzendingen aan vastplakken op deze manier. Want er zijn veel te veel vragen. Ik hoop dat ik mensen niet teleurstel. Af en toe. Kijk, jullie mensen zijn een MK-programma. Het is jullie programma. Ja. Dus af en toe moeten we de interactie met jullie hebben. Zonder jullie is er ook geen programma. Dus daarom vandaag dat ik rechtstreeks met jullie praat. Ja. Doe ik even eentje. Dus mensen, wie vandaag niet aan de beurt komt, wie het niet lukt. Dit is niet het einde. Er komt nog een soortgelijk programma. Ja. We doen een programma voor jullie. Het programma. Ik denk de eerste 2-3 programma's die na deze nog 2 dat we dit continueren. Om met de mensen te interactie. Hè? Ja. Nou, dan denk ik dat u deze heel kort kunt beantwoorden. Ik heb een vraag. Mijn broertje droomde over dat hij zijn vriendin op een vuilnisbelt ging baden met bananenblad. En sloeg het bananenblad op de grond. Laat broertje en vriendin hun geschillen bijleggen. En waarschijnlijk zijn er harde woorden tussen hen gevallen. En ik denk op Pura Fiofio. Oké. Dromen wil ik niet zo 1, 2, 3 uitleggen. Maar vandaag eenmaal weer takkie, dat weer takango. We hebben een uitzondering. Er zijn veel vragen over dromen natuurlijk. Maar dan een hele andere vraag. Sinds ik geboren ben, sinds mij geboren, misschien aptu kleur sang akangde. Daarvoor Asma, we zien een foto ook. Ja, u ziet het hè? Ja, ik zie het. Ze is geboren zo. Maar ik denk sinds adabere asan tekem maso. En nu dem go onderzoek. En dat is maar meestal niet onderzoek. Ze acties maar nu. Mino kwetje na ngasan dati. Den bigisman mino ben sab dati. Terwijl te ben sabi bigisman san of bigisman dan. Is je nou ben kande. Ik ben geboren toe kleur. Want mi abib chief mi den geboren na bijna 3 kleur. Maar no de ab 1 kleur. Zo paars, oranje, bijna blauw-achtig en zo. Is dat wat je niet zien kan. Maar in een sap zei je maar abra op een maar ben go die abe de zwanger view en sang tang wakanangen. En af de want takroeien, maar libe marki gifigo onderzoek. Maar ik ben geen aan het meer veel bapoer aan het standaard jaren. Ik ben in staat voor dat. Maar in dit geval. Ik zou je aanraden om contact te maken met een van onze basis. Niet speciaal, dan vanaf de speciaal. Maar dan komt hij erachter. Want wat belangrijk is, imsap sana sani, fadu kong, imsap fadu, dat je sap fadu kong, dat je sap fai ikang motoning of inomang motomorening. Want alasan moest de taki yo mang puring. Zo'n san latikba, maar het kan dat die iko normaal. En sa misschien nog volwassens maar als masterono. Maar als aan kalipon trasanji dat anotana kleur a controle na uitslag. Want je rekent uit kleur waar maar akawakamoro varen om dat te voorkomen. Dan ga je onderzoeken. Sana dat je kotwa luku en aan de hand van consult kunnen we na beslissen van nou we kunnen iets eraan doen of helemaal niets. Ja. Tabassi, ik ga even een bericht voorlezen, want het is ook mooi om te horen. Meneer Maknak, goedemiddag aan u en de overigen in de studio. Ik wil mijn dank uitspreken voor de afgelopen dagen. Dat ik bij Akata Kondre mocht vertoeven voor hulp.
Ik ben geholpen door Bassi Nicole en alles is goed afgelopen. Mijn vraag aan u, Tabassi. Na hoeveel tijd, of om de hoeveel tijd, kan ik weer een kringskien doen? Voor Luku ding je voor mij. Als de persoon in Suriname woont, dan meestal... Ja, ze is geholpen door Bassi Nicole. Ja, het is een kwestie van tafier was hij of... omdat met Marokko, de basis die werken, dan ade je raadzaam dat hij elke week of elke 2 weken, zodat hij kwam chin Christian, want dat is maar heavy etiki. Maar het is maar mis, dat baka 3 maanden. Dan ik kon ik wat en dat nog ik dan naar paisani, maar ik kon direct bij naar je kondre. En dan word je wel bijgestaan voor een Christian met alle genoegen. Maar in principe moet de persoon wel aan de behandelende Bassi. Want onderhoud is behoud, ja. Aan de behandelende Bassi. Ja, maar als die persoon naar mij komt, is het rechtstreeks naar de behandelende Bassi toe. Dat is waar. Ik hoef niet ertussen te komen. Zo is het. Want ik denk dat ze ook meeluistert. Jawel, ja zeker. En het maakt me ook trots dat hij een Bassi dape, akisa compliment. Ja. Dan hebben we nog... De telefoon blijft gaan hoor. Ja, maar we hebben daar geen tijd voor. De tune komt er nu in, de break. Maar we kunnen wel nog even een opmerking... Dus na de tune dan gaan we weer naar de telefoon. Ja, precies. Tabassi, wie zijn de Bassi Akatanen in Nederland? Kunt u daar na de tune op ingaan? Of nu 30 seconden? Ik kan een nummer geven, maar ik ga niet de naam noemen. Nee, precies. Dat doen we dan na de time check. Ja, ik ga intussen een nummer opzoeken. Ja. Dan weet ik temi senigo, dan efino sisemshi, dan no sisemshi moro. Ja. Maar ik ben heel voorzichtig daarmee, omdat die alles op sa op basis van. Yes. Het is 2 uur. Ik luister graag naar SRS. Wij zijn multicultureel. Jara sana Martina diaspora. Professioneel en informatief. Ook op social media actief. The Power Station 96.3 FM. Radio SRS Suriname. Interactief. Ik luister graag naar SRS. Ja. En we zijn weer terug in de uitzending. En we kunnen ook weer telefoontjes aannemen. Er zijn heel veel vragen op de app. Ik ga een telefoon nemen. Tabassi, u bent nog... u bent altijd de mensen behulpzaam. U bent nu het nummer aan het zoeken voor die persoon. Ja. Dan neem ik toch de telefoon aan. Goedemiddag, u bent in de uitzending met Jousu. Goedemiddag, meneer Paters. Yes. Heren daar in de studio, goedemiddag. Middag. Ik heb een boek nodig, ik heb een tweede nodig, want u had me al één Ze zijn overvloed hoor. Even slendboeken. Nee, waarom ik een tweede wil hebben? Ja. Omdat ik heb 2 kinderen, hè. Oké. Dus ze wonen apart. Ik heb een boek over naar Wang. Dat is een story dat trouwens normaal begrijpt. Nee, we kunnen... Dat je verstand is, omdat ik ben niet passen met ja. Dus, ik geef u het nummer. Ik geef u het nummer. U moet nu zijn bij Bassi Nicole. En het nummer is 7288. Wacht even, je bent een beetje te snel. Ja, maar ik herhaal wel. Hij doet het altijd sneller. Ja, 7288. 7288. 723. 723. Bij Bassi Nicole nou? Ja, dan komt het helemaal in orde. Ja. En de prijs kent u? Ja. Oké, dankjewel. Fijne dag, heren. Is goed. Jij ook. Het de aanvulling? Ja, ik heb een kleine aanvulling. Daar hebben we gesproken over de basis van de Bassi Akata. De Bassi Akatanen. Het is een instituut. De leider is Tabassi Ramon. Maar natuurlijk begrijpen we dat hij af en toe ook zijn break heeft, zijn rust moet hebben. Dus kan Bassi Baraman niet bereikt worden, een van de Bassi van Akata, dan komt het wel bij Tabassi uit te zijn, het overkoepelend orgaan. Yeah. Simpelweg omdat we hem ook zo rust moeten kunnen, als we hem lang in ons midden willen hebben en kunnen leren van zijn kennis. Juist, ja, juist. Dat heb ik vooral nodig. Ik word bij tijd en ontijd gebeld. Niet dat ik het zo erg vind, want ik weet zelfs, want maar zijn die nu toe, moet uit aan nou toe. Maar if me tenslotte ko in je president mi abano toe, dan maar je tomorrow. Daarom vooral tussen
12 en half 5 belt u alsjeblieft de andere basis of belt u. U gaat iemand bereiken, maar is mijn rusttijd. En ook een andere Sani Abi, vanaf 7:30 tot 9, dan kijk ik naar alle nieuws. Iedereen kent me daar. Ja, ze kennen me dat ik dan, if you want doen wat Sani Afikon, het is maar met TV. Ik kijk naar Surinaams nieuws en ook NOS. NOS vergeet ik nooit. Maar ik geef het nummer van Nederland nu door. Voor een boluku, if you want een boomluku, tap niveau. Minet kleuters maar af, maar sap zo voor sametaki. Dan mine kar as aanning, maar met die nummer door. Een nummer na 06 37 49 11 31. 06 37 49 11 31. Nogmaals 06 37 49 11 31. Meneer Niveau staat daarmee. Ik heb het ook in Nederland. Ja, en ik heb het doorgegeven via WhatsApp. De persoon vroeg via WhatsApp. Dus het is duidelijk. Oké. Mooi zo. Dan weer Guedoro. Ja. Ik zag iets hier op mijn telefoon. Goedemiddag, ik heb ook een vraag. Namelijk als het mogelijk is dat je beschermd wordt zonder dat je het weet, bedoel de persoon waarschijnlijk. Bijvoorbeeld, het blijkt dat ieder die me wat aandoet, ik op den duur zie dat er wat ergs met me gebeurt. En als het ware, dede ai e mismi mi nomo. Dus why passie. Sorry hoor dat ik via u constant. Ja, dat heeft sa, maar te heeft sato. Ik bobinaf uma mijn fabriek toen zij kiripching. In een luko dat je kisa waarschuwen dat je net dus zij moest doen. Jong opo luko toe, want als massa e waarschuwen je en e waai poor, te wampis e weri. En aan e weri e kon verveer zeide, traje je luken toe dat alle de moeite de doe dat luko unufa we prodo. Dan e man die dan hij telekishi in e kisbos kopu mo e kis dat die ifadona siki en plotseling ibende. En kijk eens, een van uw Bassie geeft ook aan dat ze kijkt. Bassie Jenny, natuurlijk. Ja, dat is een kleine foto. Bassie Jenny kijkt. Yes. Is de Bassie die naar mij daar volgt, hè? Jazeker. Ja. Ik kijk ook, Margot Pla, Guswane Glen, Jo Amin, Lien Peertje, Hottex, allemaal, ja, bekende mensen. Ja, de mensen hebben de weg naar Facebook gevolgd, is mooi. Ik was even aan het kijken of er ook vragen zijn op Facebook. Want, maar ik moet eerlijk erbij zeggen, als we dat, de vragen via Facebook wordt te veel om bij te houden. Ja, het is, dus achteraf kunnen we wel kijken wat dat is. Maar de vragen op WhatsApp, het zijn er echt heel veel. Ik ga er nog eentje aan u doorgeven. En de biggest maar beginnen zingen van Sani. Ja. Naam Pokugado voor zingen zo. Taki mati kor mi abo. Mati kor mi abumba yao. Wandim sakoren baka sabuntu. Mati kor mi abe. Mati kor mi abumba yao. Wandim sakoren baka sabuntu. Alasan goeie dingen bestaat uit 3. Mati kor mi abe. Mati kor mi abumba yao. Wande sakoren baka sabuntu. Da triti van tria ne kabra wau kokrogima. In wantande ben kumani fasai. Jitanya bobo jitanya yenwa. Zo. En de vraagprijs mag ook niet tussendoor. Ja. Suma sabing a jamado. A jamado. Suma takina jamado. Ja. Dan heb ik wel een korte vraag voor u ook weer. Welke obia wil dat je een boei aan je linkerkuit voor hem moet dragen en welke boei moet dat zijn? Ik heb er nog nooit van gehoord. En waarvan ik niet gehoord heb, ga ik niet erop antwoord kunnen geven. Johnson Meeley. Misap taki obia boei. Misap pe eiweri. Van eiweri. En ja, me sap een aantal zijn over boei, me sap alasani, maar die zou een jong zijn Jimmy op je boei naar linkerkuit. Ganga duba, maar stel. Ja, dezelfde persoon heeft nog een andere vraag. Zijn de kapting Ingi en de papa Ingi een en dezelfde Ingi? En daar zie je dat er de persoon lering heeft nodig. Ja. Een kapting Ingi is gewoon een hoofdwinti. Hoofd Ingi winti. En af de Roko winti toe.
Maar gewoon nou edewinti. Maar wan PI Inji bijvoorbeeld, nou Roko Winti, dat betekent PI Inji. Maar wan gewoon wan Papa Inji en nou een mix tussen Pa Inji en Inji Winti. Daarom alle Papa Inji zingen dobro. En bijvoorbeeld, alle zingen den de jojere dubbelzinnen. Mi mama na libase, mi mama na mi tata na shoro se na liba meki gengen tanu isaptak na Pa Inji. Bijvoorbeeld do singi bakaraki. Aisa o gerento mi majo Papa Inji in elk geval, alleen zingen voor Papa Inji. Het is een mix tussen Papa Winti en Papa Inji en Papa Winti. Dat na Pa Inji. En daarom was massa awan Pa Inji no manya Sara Sara. Omdat Pa Inji ne wakadapi sneki en wakadapu visi en wakadap Sara Sara. Omdat nou een mix. Kunt u me volgen? Garnaal, hè? Garnaal. Dus maar dat nog kan je Sara Sara op geen enkele manier. Dus Pa Inji, en het hier Pa Inji dan nou Ouro Inji. Of Kapte Inji dan. En dat is sandes maar. Papa Inji betekent amoksanga Pa Winti. Alekwan dogla wa malata. Een milat is een blanke en een van die geride ras. En maar wan sambo, nou een dogla toe, maar amoksinanga Ingi, megeride en Ingi. En zo abi de mix dat de kaart dobro bosu. Papa Inji de kaart dobro bosu. Dus wan dobro Inji amoksi, wan dogla. Nice, mooi antwoord vind ik. Dan gaan we naar een telefoontje. En als je voor dobro bosu dit toe, hè? Ja. We nemen deze telefoon. De persoon probeert ook al langer door te komen. Goedemiddag, u bent in een uitzending. Zegt u maar. Hallo, goedemorgen. Yes, goedemiddag. Ik wilde wat vragen. Ja. Ik heb een droom gedroomd. Dat moet iemand. Uw radio moet zacht. Ja. Even. Yes. Ja. Misa actie van wat aan is dan nu even van tot boven. Ik denk van niet voor meer rechten, maar koffie ginanga okrosupu met reistering. Maar along challenge me attack preto was neki elona mi baka. Dan me vraag me eigen af, tak stanasa disi. Nou een nefi challenge. Ja. Okrosupu moistal sabitaki okro ay pour lolito. Ja. Okro if je nyame hebi dat wan taki yo asansei luki for biasei from leri fu kulturu if je nya okro visi okisi asneki na feyanti den combiner den tusani wans madai baka. Mas ma di cara okro supuji ay sorry peye misimana wasan fi igansama. Wansani asma di cara supuji inom shileki neh ay no one taken ay gitaki ye misi ine luki serefi ma wansma dai baka asneki na feyanti im opel luku serefi wansma dai baka wansano pesangai di in dongru die in opoluku ik voorkomen is beter dan genezen dan bakrataki. Oké. Je begrijpt samen bedoel? Ja, me begrijp. Maar als maar sanchara sanji nou wintifi e waarsko you. Daarmee kan je okrosupu. Ook teenjan toen ze okro je missie. I tapu sei abe broko. Ook daarmee onu disi okro nou trefu. Want dat we me kobi angeng. En if na sefulo we man pansung. Maar misef loko krosupu. Ai dan maar dat pori ja dat no accept ja lo ma pasu. Ye nyamen afingi shwiti a shwiti na afingi tuna. Mine sa afingi. Ine sap sana afingi. Ma no buskonde ma nengre. Okay, ya nengre. Maar ilobo krosupu da. Mi lobe fo solok mi lobe ya. Dem chanya men doro da show pasa. Mana asanse ji award screen na wang mina sabe damit me watak na sanyo sas mo sa participer akan feni kaba maar im kotanga okra trefi ay opisking. Meestal na sansa in lobby na nga datas may kiryo.
Oké, maar nou ano apukunyan tu? Nee. Ibishin mo mino karasan neng toch yete. Na wapuku. Mino akara ne isse sabi sanimang go opoluki srefi wan ampuku no labi priange no ai podiata inima te auskoi fi daut autakru. Oké. Maar te luki srefi maar inom vergeet te luki srefi o chawis neng. We kaatsen wel met de bal verwachten. Weet kami ma ala mistake maar dat mi de bisa. Nog bedankt. Oké. Ja, amazing. Dank u wel. De telefoon is roodgloeiend, de WhatsApp ook, als ik het zo mag zeggen. Maar ik ga even naar de prijsvraag antwoorden. De mevrouw heeft heel uitgebreid antwoord gegeven. Adja Mado houdt in de vervloeking van God, de Heilige Geest, aan de slang, dat zij altijd op haar buik zal kruipen en stof zal eten zolang zij leeft. Nadat zij Satan heeft toegelaten om in haar te komen en via haar Eva te verleiden in het Hof van Eden. God heeft daarna Adam en Eva verjaagd uit het Hof van Eden en gezet op aarde. De vervloeking aan Adam was dat hij in het zweet zijn aanschijns zijn brood zou eten totdat hij tot de aardbodem wederkeert, omdat hij daaruit genomen is. De vervloeking aan Eva was dat zij met pijn en smart kinderen baart. Haar begeerte zal naar de man uitgaan en hij zal over haar heersen. Ook vervloekte God de slang, dat hij vijandschap tussen de vrouw en de slang en tussen haar zaad en die van de slang. Het is een heel mooi bijbelstuk, maar het past niet bij het antwoord. Er is een heel andere invalshoek vanuit Winti op dit. Maar het lijkt erop, maar het is niet dit. En die zoeken we. Juist. Maar het is een heel mooi stuk. Ja, het is wel mooi. Dank u wel. En ik moet even het is echt zoeken naar de antwoorden op de prijsvraag. De telefoon is roeiend. Ja, laten we nog één nemen. Goedemiddag, u bent in de uitzending met Jousu. Ja, goedemiddag. Yes. Ik wil even wat vragen. Telkens mijn training abra corona. Maar wat ik zou zeggen, tot gistermorgen heb ik wat gedronken. Ik ben die lang wat los, maar in de buurt waar ik woon. Dat is niet zo een man dat ik een mobile scooter en ik heb puro jaso. Ja, dat me kwam allemaal een beetje opgeweten, maar opgeweten een beetje zoals je onderwoord. Dat een beetje maar bij assistent dat kar me kon tekenen. Dus dat wil ik zeggen, maar ik weet niet wat het is. Mek me bien stel alvast tak onetak over coronatori mamo pichi tapi drink, ja? Ja. A corona is symbolisch, wansani waarschuw was wa ango enakju. Men sabe via makandra ngamati of je dena wan presi, maar broko wan bepaalde gwenti, wan bepaalde samen zijn, wan bepaalde moxie. Je moxie, die otjaya een probleem. En te een probleem komt bij dat je winst dat je bevolgt je chimpetje, want jouw man zei kies chimpiki. Ja, want je kies behoorlijk chimpetje, maar altijd je volging. Ja, omdat ik kies krimboskop. Juist. Omdat voor corona men telkens dat je aan het symbolisch akkoord niet draaien, maar een corona zijn hebben bedoeld, maar een beetje probleem ook committee. Ja, corona een beetje probleem toch? No, het is symbolisch als je ihitengi. If we wint dat botei als ik van liba, want corona nu na heers. Maar unetak coronatori eigenlijk via Asanja, we hebben niet daarover, maar symbolisch als je change. En wat let op dat je omgeving morgen. Wees een beetje meer naar jezelf, besinnie en yoshi, sa ekonayu en sa imskoifji. Maar paramos afso nanga suma etak mam no karane. No karane en deze dan zo. Man awa ide yang suma metaki. Ja. Oké. Potaki te was ma egi lala XT in Sribi sana dati. Dus ano as ma egi lala XT. Drai luka say dat ip chimoro fini da yo sabeng na yeyetori en isabi sort say de moro fu na exi fu yeyet ala sani kan nga exi in ala winti sani kan gebruiken like marchi kan gebruiken like disi of dati maar so la dana waye euro ko nange en dat na papagado maar mi no lobby bespreeks ma winti nga insani nga neng nga sani so ini sani want je krijgt bons maar zo ja bis maar san kan de no lop you en daar is wat plekken kadoro. Ja, is goed. Oké. Dank u wel. Dan een
vraag. In Culturo plaatste een dame een foto van een gouden ketting. In de hanger van de ketting zit het as van een gestorven geliefde. Wat denkt u over het rondlopen met overblijfselen van een dode aan uw nek? Helemaal negatief. Ja, oké. Het wordt niet daar. Nee. En ik kan zeggen dat ik naar boom vergeef dat. Ja. Ten tweede, ik kan zeggen dat je wakker naar asma wan fasi. En op een of andere manier je daarmee geconfronteerd. En je kan je kaars wismanen, je kaart dat nemen en je trop, je kunt omgeven toe pe ane horen thuis, smaden naar het topje. En dan af de doe maar wang, ook kerkieman die kan vieren. Want met de goed raad ik wat kerkieman desang, je ziet de man scherp toe. Nou, je drijft de man. En ook allemaal, want je voert bedriegers en oplichters. Niks samen tegen van huichelarij. En daarom moet lezen even bakken van Soetapu. Maar ja, top kerkieman die abi i aye na fasi. En dan moet je gelijk dat no boya een negatief scenario waar je afpoering. En daarom zijn ze geneigd voor Puru bepaalde sieraden zijn weer. Maar aan alle sieraadje kon zomaar niet. Maar tabasi, los voor een geestelijke sabat, tabasi en leren no. Vaade na een pisifo, takrobacteriën en gifstoffen. Maar dat betekent je aan een boentje asma. Je omgeving. Zodra je tikt as, ben je heel verkeerd bezig. En volgens mij is het bij wet verboden of je dan zo'n santo. Als dat je wakker zo lang en sani. Tjens zo nog kan go in junya of in wansan of je drinken. Je vernietigt gewoon in haling na bonsan moest sadap even Italië bieren. Het is het meest vergiftige dat bestaat. En dat ik op potelijk dat die en kan die chin of sum of goning of ik go vrijdag ons mas als een gonas masking. Van alles kan gebeuren. Dus het is niet iets dat ik goed zou keuren. Ja. Oké. Nou, we gaan naar een telefoontje. We proberen zoveel mogelijk mensen te beantwoorden. Tabassi, ja, de volgende belder. U bent in de uitzending met Jousu. Ja, zegt u het maar. Oké, we gaan naar de volgende, want u bent niet te verstaan. Goedemiddag, u bent in de uitzending met Jousu. Ja, goedemiddag. U spreekt met Perkin. En we want actie op Basiramon if midre wandering, dus we willen actie sa want takadring. Midre wan piramide wan Egyptische piramide, toch? Nangawa aina ini. Maar op de gegeven moment de ai sakak moet uit a piramide de ai lukumi tranga maar is glinster. Dat is sakami ai, dat is wikina sindi. En hoe jong bent u? Ik ben 40. 40. En u zegt nooit bij een organisatie aangesloten? Nee. Oké, prima. Moet u niet doen het zo overvlug zijn. Maar u moet zich beter laten onderzoeken, want u heeft het zinnend oog. Het derde oogweg, dat moet open gaan bij u. Oké, is goed, bedankt. Oké. Yes. Jawel. Dan, dank u wel. Dan gaan we heel even naar de app. Middag. Is het zo dat bakka die je kot aluku, je kon jeren dat je op bepaalde winti, mateu regelding wang, sa je kon jeren dan tra winti e kong, soording visie dat ding schreef die in osso. Waarom denk allemaal no een soording visie, zodat je kan pakken allemaal aan? Begrijpt u wat ik heb ja, heel goed. Vanzelf, allemaal een afsoording schreef direct. Te veel ik wat osje je met kinderen aan stond, je maakt een fundering en vanuit de fundering je bouw kon naar ringbalk en vanuit ringbalk dat je compoti nou met denk je compota van de karing a kap en dan zijn je kon in tapu en dat je compot dat veel reportie maar dan pas je kon zelf also sting no place daar te de maar van de mij kan mij kon pleister. Yes. Dan voor zich converting. Dus zo je doet aan nou winti. Het is werkelijk zo dat hij iluku is king. En het belangrijk voor sap alle de winti toe eten. En kan de examen dat ik heb zo met winti maar alle de winti na €4. Mina a basis den puru later dentra smakadoro. Zodra een trein goed op het gareel zit, abigi hari dentra we gewoon ook opvalliging. Ja. Zodat ze ook kring dentra je suku pressie. Dat suku den pressie. Maar aan de verplichting alle de winter en het zou gewoon goed zijn ibo lauw.
je normaal verwerkt dat direct. De olifant kan go gelijk, kan go 1 voor 1 in een bari, in een beetje bari, maar de kan moeten morgen letterlijk 1 voor 1 bakken eruit. Omdat deze hebben geen ruimte naast elkaar te gaan. En soms dat na fout de meki de wan adumang tover direct gideng en dat pe even no echte duman to da maar tover die autike money dat een of een boede dat kan manjam you money. Maar als maar die apverstijd dat no minoleri so minosap so dat my pori den tapu. Dat say you go do as man no sabi Iberica as ma falek as ma dem kan charan en dat minosabi. En als man no chimisef aan het werk of sap wan sanif me toch asap dat minosap next. En dat vind ik zo mooi. Den sabi man. Maar in deze, als maar die zijn stellen vraag, ik kan hem begrijpen of hem of haar, maar niet alles kan en moet tegelijkertijd, anders is het niet goed. Juist. Ik kan een tafel hier hebben met eten, like fatafra deja we shatafra toch? Die abami, die ab nasi goreng, ab pong, die ab sani, ab alles wat drinken. Ik kan eten van elk een te mijn mama. Op het moment die moxie alles aan kawang, is het niet meer bruikbaar. Bedoelt u, tabasi? Taktulen naar aker, no bouwen. Juist. 100%. Niks nee confosenteng. Juist. Daarom den taki, wansan de wakaka yunaf opogoneng, maar wansan die waka pasaikaba, inaf opolongonen baka. Wat je toekomt, komt jou toe. Ja. En in de laatste waf de winti, 1 voor 1. Gaan we samen door 1. Ja. Zo meer rij je verkeerd. Als ik het... Ja, ik ga even nog... Want we hebben tijdnood op de prijsvraag in. Ik denk tenminste dat dit een antwoord is op de prijsvraag. Winties die ermee te maken hebben zijn de Tata Opete Jou en de Aisa. Boodschap is alles komt aan het licht. Het is zover. Nee, het is niet dat. Nee, oké. Die moest ik wel nog even lezen. Dan hebben we heel veel vragen, heel veel telefoontjes. We nemen nog een telefoon? Ja, een telefoon. Want wat is wat? Ja, goedemiddag, u bent in de uitzending. Ja? Anders ga ik naar de volgende, want er zijn zoveel wachtenden. Goedemiddag, u bent in de uitzending. Met jou, Sue? Goedemiddag. Middag. Wan kon niet voor onthouding. Sowieso. Wat is wat? Wan kon niet voor onthouding. Ja, Archie. De meeste sma abi. Arki. De meeste sma aba probleem dat die. Tene onthouding dat want dat je kra. Wansan de mes na yukra. Na yukra, via yukra, na adoro, na alasan ekona ini ego na doro sei. Maar ook toe, de akra dusdanig nesani, ne isetis kima toch june onthouding, dat we fasi defu idu voor yukra kan onthouding. Want het is zeer belangrijk dat je onthouding. Denk ik kom voor, zelf medisch is dromen een gezonde zaak. Zelf medisch bekeken, maar geestelijk naar drink, naar sogado etak naar asma. Je kunt naar herbijbel naar via dromen de je kayu. Want het zijn twee verschillende werelden. Puntspiegelen toch, wiskunde. Naar puntspiegelen is een omgekeerde wereld. Maar het is ontzettend belangrijk dat je onthoudt drink en dat je weer iedereen boont. Dromen zijn sleutels naar de andere kant toe. Maar er zijn systemen dat ik niet via de uitzending ga zeggen natuurlijk. Maar facile. Maar het is een heel belangrijke vraag en een basis in jouw leven. Dat je dromen onthoudt. Zelfs voor leiders vooral. Ja. Dank u wel. En iemand op de app zegt, al eerder vroeg de persoon, goedemiddag, ik heb een vraag. Als je geen dromen krijgt, wat betekent dat? En als je droomt, dan zijn het alleen maar slechte dromen. Dus het sluit hier een beetje aan. Ja, precies. Als makra dape amfadongo, if je nekis drink, dan tak je wansan blokkeer je. En een blokkade dat die is heel negatief en dat in alles aan vie out. Dat betekent als maar stin dotti en tentak dotti skin heb de problemen de ik kan go wasprati krimius stin de kario akrapoti en ik krijg sorry a herpassie. Ja. Dan een persoon die droomt over een slang die met haar buik speelt en dan wind blaast in haar ogen. Maar ze heeft al een paar dagen opgemerkt dat de ogen slecht worden. Pawinti en akan septa kogoston en beren toe. Maar meestal de peiteki ai dongri ai en dan alsjeblieft geen eieren eten, geen peper, geen sterke kruiden, niet met zeep aan je hoofd komen. Een lemmetje, dit soort zaken, alsjeblieft niet aan de heer is je brenni. Ja.
Dan, wat betekent het als je overleden moeder naar je zit te staren en zegt niets? Ja? Overleden moeder zit naar je te staren en ze zegt niets. Ze kijkt naar de persoon in de droom. En daarvoor, sorry, daar staat nog voor. Wat betekent dat als iemand over je droomt, dat je dood bent en later weer levend bent in diezelfde droom? Het gaat niet de goede kant op naar Asma. Nee. Ik denk het niet. Te drink gewoon juma is je kra, maar imma is doluko you san dedekba dat wantaki. Ergens als maar dat een make one mistake of een fout of een issue in waarbij de dedesma is je sa kontape af. En als maar dremen, als maar denkt dat je dede naar Libi, maar als maar denkt dat je Libi safety in een dat is omgekeerd. Dus het kan tussen als maar tussen schepen wel nu. Tot op een kruispunt. Het is aanpakken of buigen of barsten. Ja. Nou ja, niet helemaal. Het is aanpakken wat u zegt. Ja, gewoon aanpakken. En dan, als je dat gewoon change. Ja. Dan nog een telefoontje. We hebben nog 1 minuut. Ja. Ja. En dan herhaal ik daarna de nummers nog een keer. Ja. Goedemiddag, u bent in de uitzending voor de laatste vraag. Of antwoord op de prijsvraag. Ja. Goedemiddag. Het gaat niet over de prijsvraag. Ik wil even wat vragen. Gaat u gang. Ja, gaat u gang. Goeiedag, Basiraman. Ja, zeg het maar. Toeshat de ISO. Heel snel hoor, want we zijn in de tijd niet. We hebben het ook 3 grond, dan is je een bigisma, alweer een soort karto ati, maar het kan niet pakken naar mij. Maar dan ben ik wat zijn, maar mijn actie net, dat een actie niet, dat in een sapsuma naar mij. Maar mijn pikkie, dat ik, mijn Susana Alfonso, mijn sapsuma, dat die was mijn carrière. Dan ga ik een t-shirt aan, met die een dunguru, dan ben ik een speaker aan grond, dat ik een speakerie. Dan begin je werkelijk schaduwen in een speakerie, maar dat is zo vrede met een speakerie terug dan, mijn longweg. You elongi serefi, maar is op sam mi basi de lermi. If you loan for awansi for grond tapu, loan to is op sam yo commit baka, na serefi yo commit baka en grond tap na wan cerk na de concert kan bol. As ma dip sai na fosten cabra, en fosten bijis ma fi en on korku ati abeweri. Ja, on mi sapta kan korku ati, maar no as ma sambe dusanik ba en as ma kayu, maar iye frede you vrede op chin verantwoord dat die in een sabi serefi, onderzoek is serefi en grondtapu op baat bij na you. Dus alleen dat de echt. Bestaan 1000% en zoals je krakaro zo, dus suma neem voor you, if na fi passe fi masse en sa abedu en sa awan you do. 100%. 100%, oké, dank je. Ja, daarin is er geen twijfel. Dat nadering. Oké, thank you. Utrochi ma jau sukroba blagen ponuma mana publikiti ninkwa. Fami hankara mi tankara di madai da mina kotokoi boy. Mi kotokoi po iteshi wa anchwa bakase kankamo mi aboy. Ma mi sanfonenti yetemi yenkete bo mi basitaki. Da dankamuna sera mo gete danku kete kei bembu le kron granyu al kawense fo densa kapima ma akibongi fa mangi mayo. Bika mi hisi tutu zera mo gete danku kete kei na bambara before fosujani. Before for Sujani, trade miti hanka sama futroka maisa. Da inwa bro ki mudama yesa dama bika ifu mano dana soso tikwi. Bika miyo ko tutu guan tutu bani fre fu don putata kontanga mama o kete netro chikatemba bakra. Mina o koronton fosi tenki sibi awe tenfu guampa guada ina ngafini nani sekre. Adala libuba dibe yo sona gwala mtefie fangabu fangadai. Maak open daar even openmaken. Akemenitie gronta pupu pipri ankara busul communitie. Ukribia sonu matabi bagoro minti babe communitie. Dari adem bifo tata basi balai basaya nganga basapia. De deu kumbalua matade anontonu anonflang. Dajona nae ayami dajo goro yenwa. Dajona nae
Ajami dajo inwa. Dajo na nae. Tade inatina baby brother wankara kuminintie. We troki manja usukuro biko gabaji ponu manafu bigitrika. Nabre. Tade nasi kai kemeniti ado profodani mitwa. Mayo yote tema mambakro bijani. Dajo na nae. Dajo na nae. Ajami dajo goro yenwa. Dajo na nae. Dajo na nae. Dajo goro yenwa. Dajo na lao. Tare. Ukopizonu kopija. Ukopizonu kopija goro minti fabe kuminintie. Dajo na lao. Zafona bromanu, zafona brotando. Tade ofanuva, mainu ampe lali. Dajo na nae. Ajami dajo na nae. Tikevi dajo go yenwa. Dajo na nae. Dajo na nae. Dajo go yenwa. Kedwama, kedwampong, kedwama, kedwampe. Kedwama, kedwampo, kedwama, kedwampo. Kedwama, oh, kedwampo, kedwama, kedwampe. Kedwama, kedwampo, kedwama, kedwampe. Kedwama, kedwampo, kedwama, kedwampe. Mani, Zavo, tu toi manier, Zavo, tu toi manier, Zavo, tu toi manier, Zavo, Zavo, tu toi manier, Zavo, tu toi manier, Zavo, Makamalualua, Kamalua. Kamalua wisapo. Kamalua, kabe. Kamalua.